van de start vaar je eerst naar de X-boei, om de spreader en dan vaar je weer naar beneden toe. Waarom hebben ze die spreader op een gegeven moment verzonnen? Om te voorkomen dat je elkaar tekort tegengesteld. Juist, want anders ga je wel weer op links. Ik teken het een beetje raar, ik lijkt wel twee oude damesborsten. Even kijken, de startprocedure, kennen wij die allemaal? 5 minuten, 4 minuten. 5 minuten gaat de startvlag omhoog en voor de wedstrijdklasse is dit de startvlag. De klassevlag bedoel ik. Lusje naar boven toe. Dit. Het lusje naar boven toe, toch? Ja, het lusje naar boven zo toch? Ja. Of gaan we bij pin-end starten? Dat is wel een heel belangrijk iets, want het zijn natuurlijk hele korte baantjes. Dus hoe kan je nou bepalen of je bij pin-end, of je bij het startschip, of dat je bij pin-end gaat starten? Hoe doen jullie dat? Tactisch je positie proberen te bereiken. Ik zou zeggen zo kort mogelijk bij het startschip, want dan zit je hoog aan de wind en dan heb je over het bakbord je voorrang voor je andere scheep. Kan, maar we hebben ook te maken met de wind natuurlijk. Ja, maar ja goed. Als de wind nou net een beetje zo staat, ten opzichte van de lijn, is dan het startschip nog de beste plek om te starten? Nou, dat lijkt me niet, nee dan. Dat is een beetje lastig. Maar hoe ga je dat dan bepalen? Want dat kan natuurlijk, elke wedstrijd kan dat verschillend zijn. Hoe bepaal je of je bij het schip of bij pin-end gaat starten? Adrie? Zal ik het jou even uitleggen? Proef straks je kop in de wind. Je gaat gewoon over de lijn. Proberen. Of je gaat exact in de wind liggen. Ja. Er zijn eigenlijk 2 manieren om dat te bepalen. Om van het startschip naar pin-end te varen en weer terug. En de kant waar je het meeste aan de wind moet varen, bijvoorbeeld als de wind dus een heel klein beetje zo staat, dan vaar je dus deze kant op iets meer aan de wind. Dat betekent dat pin-end dan de bevoordeelde kant is. Of inderdaad, wat Adrie zegt, die kan ook die boot gewoon stilleggen en dan zal die dus vanzelf door de wind een beetje zo gaan liggen. En dat betekent dus dat die kant van de baan, dat je daar moet zitten om te starten. Want als je dus hier start, als de wind is dus een heel klein beetje zo, als je dus dan hier start en je gaat hier overstag, dan kan je dus veel hoger varen dan de boten die hier starten. En dan heb je eigenlijk de hele startlijn als lengte, als voorsprong. Een beetje overdreven, maar daar komt het in de basis wel een beetje op neer. Maar je start dan wel op een bakbord nog steeds? Nou ja, als je echt ballen hebt, dan start je nu over stuurboord. Als je ballen hebt, dan probeer je nu ook, want dit is echt een stuurboord startsituatie. Alleen ja, de stuurboord start is natuurlijk altijd een beetje tricky. Een merkje, tot ergernis van de schipper, want er staat overal streepjes op die boot. Hoe heet het? Het kan ontzettend helpen als je alles merkt. Je vallen, je toppinglift, je schoten, bla bla. Alles merken. Want als ik bijvoorbeeld, degene waar hijs nadat we de spinnaker drop moeten doen, dan hoef ik niet te kijken. Ik ga naar binnen tot ik strepen zie, dan weet ik tot zover moet ik gaan. Dus je hoeft niet te kijken. Dus je bent veel sneller in je handelingen als je overal een merkje op geeft. Als je... staat dan dat merkje. Wat zeg je? Dan moet je wel onthouden waar het voor staat. Ja, en leesbaar. Ja, nee, ja. Gewoon met een zwarte stift op het schootje of op een lijntje. En ook bijvoorbeeld met je schootspanning van je Genua heb ik ook een streepje op staan. Dat je toch een beetje referentie hebt van wat ben ik nou eigenlijk aan het doen. En de schootspanning, ik hoor wel eens, ja dan gaan we overstag en dan zet ik hem dicht en dan gaan we varen. En dan, nou ja, dan wachten we totdat we weer overstag gaan. Dan gooi ik hem los en we trekken hem weer aan. Ja, zo werkt het.